BMW heeft met... te zien daar vol. Niet meer ontslippen, maar wat gaat hij in tijd doen? Kan hij hier op dit moment zeg maar ervan af te halen? Hij moet daar een stukje van te maken. Ja, Koen Vink is bezig zoals we hem kennen. Gooien en smijten met de Subaru Impreza 555. Maar kan hij het opnemen in een directe strijd nu met Pieter Menne? Zo zien we. Dit is wat we willen zien. Hauke hierachter maakt inmiddels Martin Kroon een foutje. En moest een keer achteruit steken, kijken of dat Wijs daar misschien van kan profiteren. Ja, we zien toch...